Ritmo Comina, Masadushi Miss, Darby. Cosa cuando mira y más indiferente, pero yo me siento pero con el suave soportar siempre. Se me disfruta de ese Een goedenavond. Vandaag hebben we een gesprek met Cammy van de organisatie Strictly, bekend in Rotterdam, Scheveningen en vanavond op Moederdag, een harde werker, is hij hier in Kijkduin aan het werk. Cammy, goedenavond. Goedenavond, van harte welkom hier op ons event. Heel gezellig. Hoe komt het dat je dit hebt georganiseerd in Kijkduin? Nou, Waarvoor heb je voor Kijkduin gekozen? ik denk dat dat meer beeld dan woorden nodig heeft, want kijk eens achter je, de zon is net ondergegaan. We hebben uitzicht op zee. Je danst grotendeels buiten, want de daken en de zijwanden kunnen helemaal open. Dus ja, het is een heerlijke locatie. Dit is gewoon alsof je je ogen even dicht doet. En waar wil je zijn? Wil je zijn in Curaçao? Wil je zijn in, maakt niet uit, Cuba. Even gewoon je ogen dicht en je bent er. Want de zon schijnt, de muziek is lekker, de mensen zijn vrolijk. Dus Klopt. daarom organiseer ik het En ik hier. ken je heel lang. Je bent even kijken, vanaf 2017 ben je bezig, of langer. 15, dus dit jaar 10 jaar. 2015, maar ik heb je leren kennen in 2017, Coconut. En vanavond Kijkduin. Yes, En binnenkort ook Scheveningen. klopt. Wat is jouw missie? Of Nou, slogan? ik heb zeker een duidelijke missie. Ja, oké. En dat is namelijk een hele fijne, veilige sfeer creëren en mensen verbinden. En dat zet ik niet voor op een poster. Ik wil dat gewoon liever doen. Ja, oké. Want nogmaals, kijk om je heen. Hoe gebroedelijk, hoe veilig, hoe Klopt. fijn. Hoe iedereen zich lekker vrij voelt. Iedereen mag er zijn. Alle achtergronden. Klopt, het is Alle maten. Alle dansniveaus. Het maakt niet uit. Iedereen voelt zich fijn. Iedereen voelt zich welkom. En dat is waarom ik het doe. een goed gemeleerde publiek van Yes. multiculti. En normaal gesproken draai je ook salsa en bachata. En je hebt ook een tent, laat ik het maar zo noemen, kizomba. En bij Mama Juana, everything goes. Merengue, ritmo combina, corrigeer me als ik iets verkeerd zeg. Wel, we hebben verschillende concepten. Concepten vind ik heel fijn als danser, want dan weet je waar je aan toe bent. Maar dan weet je ook van andere dansers wie er op de avond op afkomen. Mama Juana staat voornamelijk voor de bachata Dominicaanse muziek, dus de echte authentieke bachata. Oké. 80% dus Dominicaans, maar afwisselend met een ritmo met een merengue. En hier op het strand vraagt het ook wel om een salsa af en toe. Sorry? Een salsa, heel af en toe. Oké, af en Dus toe. het is echt wel echt Dominicaanse bachata. Oké, Waar heel gezellig. Strictly dan echt 3-3 salsa en bachata is. Oké, nou. Ja. Ik weet dat het druk hebt. Ik zal het kort houden, maar zijn er dingen die ik niet heb gevraagd dat je kwijt wil aan het publiek? Jeetje, nou ja, sowieso. Ik doe dit nu 10 jaar met heel veel plezier. En als je naar mij toe wilt komen met feedback of met tips, dan hoor ik dat heel graag. Want ik ben heel graag in contact, in gesprek. Afgelopen 3 jaar was ik wat meer achter de schermen vanwege mijn 2 kleintjes. Ja, dat is dus ben prachtig. ik heel graag thuis. En nu ben ik steeds meer weer op de evenementen, dus zoek me op. En ik maak graag een praatje. En ik wil weten wat je ervan vindt. En nu een moeder van 2? Van 2 kids. 2, moet je... Hartelijk dank voor het gesprek. En jullie weten Cammy te vinden, social media. En ik zal
al haar gegevens onder deze video plaatsen? Wel, ik zal eerlijk zeggen, als moeder zijnde ben ik heel slecht bereikbaar Ja. op mijn telefoon. Dus dan moet ik een klein beetje verwachtingsmanagement doen. Kom me vooral opzoeken op een event. Oké, op een Telefonisch event. ben ik echt slecht bereikbaar. Dat heeft niks met anderen te maken, maar ik leg hem graag opzij als ik met de kinderen ben. Nee, is prima. Dan kunnen ze in ieder geval op je site gaan kijken wat de activiteiten zijn, Yes, evenementen. zeker. En op zulke locatie of feestje, evenementen kunnen we persoonlijk spreken, Absoluut. net als nu. Absoluut. Nogmaals, hartelijk dank voor het gesprek. bedankt. En werk ze op moederdag. Dankjewel. Oké dan, bye bye. Ciao. Assim, sabe,